Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ja, bradanga sa jou de baka Kulturu TV speciaal voor jou hier in Nederland. Maar jou daar een biggie man over visie baka. Dag meneer, uw naam is? Ramesh Kalu. Ramesh Kalu? Ja. Oké, welkom hier bij Kulturu TV. Ramesh Kalu, wat doe je? Wie ben jij? Ramesh Kalu, ik ben 56 jaar oud. Ik ben een kleine ondernemer. Ik zit in de lucht- en zeevracht. Maar ik ben hier eigenlijk voor ABOP. Ik ben een echte ABOP'er. Ik ben al een aantal jaren in de beweging van ABOP. Ik ondersteun ze vanaf eigenlijk 2020. En ik ben hier om eigenlijk even wat te vertellen over mezelf en over wat ik voor ABOP vind en wat ik voor ABOP doe. En hoe we ABOP nog groter kunnen maken. Heel mooi, heel mooi. Kijk, ABOP is pas ook 35 jaar geworden. Ja, klopt. Gefeliciteerd. Dankjewel. Mooi. Kijk, natuurlijk, de ABOP moet er zijn. Hoe zie je dat heet? Maar Puzu. Ja toch? Waarom de ABOP voor jou? Wat is er zo geweldig aan de ABOP voor jou? Nou, als ik dan even terug mag kijken naar wie ik ben en met wie ik ben opgegroeid, hoe ik ben opgegroeid. Ik zei u net 56 jaar, ik ben de jongste van mijn ouders. En vanaf de Moiwana-oorlog
Ja, dat gaan we heel lang terug, bijna 40 jaar terug. Heeft mijn moeder, mijn ouders dan, mijn moeder en mijn vader. Mijn ouders 2 Bosland Creoolse kinderen zeg maar, opgevoed. Dus ik heb eigenlijk een pleegzusje, Bosland Creool, en een pleegbroertje. En ik heb altijd samen met hun gewoond. Nog steeds eigenlijk woon ik nog. Of woont mijn zus nog samen met mij. Want veel mensen praten, want we gaan straks de politiek in. Het is eigenlijk een inleiding over verbroedering in Suriname. Ja, we horen de inheemse of de Bosland Creoolse zoals ze zo noemen. De Aukaners of de Saramakaners. Maar men heeft weinig weet ervan. Het enige wat men weet, verbroederingspolitiek van meneer Jagalat Lachman. Maar dat is niet alles. Je moet ook samen met je mensen in Suriname kunnen wonen, kunnen werken. En elkaar natuurlijk, als je elkaar niet begrijpt, dan ga je ook niet kunnen wonen en kunnen werken. En ik ben eigenlijk, of wij zijn een voorbeeld daarvan. Want nog steeds is mijn Bosland Creoolse zusje mijn rechterhand in mijn bedrijf die ik in Suriname heb. Ik heb een logistiek bedrijf. Mijn broertje die is afgestudeerd, hij zat in de overheid. Nu is hij, denk ik, thuisgezet. Je weet hoe het gaat politiek in Suriname. Maar ze hebben nooit een stiefmoederlijke of een stiefvaderlijke behandeling gehad. Of dat wij als stiefbroers of stiefzusters hebben gewoond. We hebben gewoon echt gewoond als broer en zuster. In één huis, samen eten, samen drinken, alles. Wat ik daarmee wil zeggen, dat veel mensen, wat ik u net al zei, denken, oei, we gaan met de Hindustanen werken. Of we gaan met de Bosland Creoolse werken. Of we gaan naar de Blakama. Maar om samen met elkaar te werken is ook heel erg moeilijk. En ik weet hoe het is. Want dan ga ik een stapje verder. Ik heb zelf een vrouw die half inheemse is. Mijn schoonmoeder is gewoon een inheemse van Suriname. Dus ik weet hoe het gaat in Suriname. Dus vandaar eigenlijk, u vroeg hoe ben ik bij ABOP beland. Ja, door eigenlijk na de overwinning in 2020 ben ik een keertje door een vriend van mij gebeld in Suriname. Ik was in Suriname. Kom maar lekker zondag, kom maar vanmiddag. Hij belde me zondagmorgen. Kom maar vanmiddag, we gaan barbecuen. Ik zei, barbecuen, ik heb er geen tijd voor. Wat ik u net al vertelde van, ik ben vegetariër, dus wat zou ik nog komen doen? Hij zei, nee, kom maar joh, dan gaan we toch iets anders lekkers voor je klaarmaken. En op die bijeenkomst bij hem, op die meeting, was er een top ABOP'er. En van het een kwam het andere, we zijn gaan babbelen, we zijn gaan praten, want het is een hele goede vriend van mij die ik al jaren ken. Hij me toen geïntroduceerd bij een van die hoge ABOP'ers. En ik ben iemand, van huis uit zo zijn wij zo, als wij kunnen helpen met iets, doen wij dat graag. We gaan niet kijken van, je naar NDP, of je naar VHP, of je naar Blakkaman. En voor man, giwa ano, we giwa ano. En toen kwam er ter sprake van, die meneer die daar zat, van de ABOP, die was als beleidsmedewerker of als adviseur bij het ministerie van NH. En toen kwam er ter sprake dat er geen werkmateriaal was op het ministerie. Met name dat er toen geen computers en zo waren, want die waren allemaal toen spoorloos. Ik zal mijn woorden netjes kiezen. Ja, maar belasting. Ja, maar dat ik lassie toen de tijd alles wat samen. Maar goed. En toen heb ik gezegd, oké, goed. Misschien kan ik iets betekenen. Zal ik een paar laptops voor jullie laten halen. Want ja, niet dat ik een geweldig iemand ben, een grote ondernemer ben, maar ik heb wel een groot hart. En waar we kunnen helpen, help ik graag. Toen heb ik de eerste laptops voor en heb ik diezelfde nacht heb ik gebeld naar Nederland, naar een paar mensen die ik ken. En heb ik die laptops geregeld, dus we hebben dat zo laten halen. En zo ben ik eigenlijk van het ene naar het andere. Ik kende nog een paar andere toppers in ABOP. Als vrienden vroeger. En we hebben een paar keer zitten praten. En zo ben ik eigenlijk met hun meegegaan. Al helpende ben ik eigenlijk een echte ABOP'er geworden. Want ik heb gewoon geholpen wat ik kon helpen. Ik deed mee. Ik werd gedragen ook door hun. Er was een vertrouwensbasis. Dus ik heb het toen zo opgebouwd. En in het verleden was er een coördinatiecentrum van NDP en Wanica. En daar wilden een paar kennissen van mij, vrienden en ABOP'ers toen, die centrum, waar de NDP centrum was, openen voor ABOP, voor meneer Brunswijk. Ik zeg voor mij geen probleem, want ze wisten dat
dat ik dat inderdaad zou kunnen regelen. Toen heb ik gezegd, geen probleem, ik kan het in orde maken, jullie moeten het doen. En zo ben ik eigenlijk gaan helpen. Ik ben in het systeem gekomen in ABOP, het overheidssysteem, met meneer Brunswijk, van alles gedaan, geholpen. Ik hielp meedenken. En uiteindelijk moest er toch nog die centrum van Wanica geopend worden, want dat hadden ze beloofd aan de voorzitter, meneer Brunswijk. En ja, ze deden het niet. En hij vroeg me een dagje van, joh, ga je die centrum openen? Ik zeg, ja, oké, waarom niet? Wie vroeg jou? Meneer Brunswijk. Waarom wanneer ga je die centrum openen? Ik zeg, ja, eigenlijk zou ik het niet doen, die anderen zouden het doen. Maar goed, dat u het vraagt, dan zal ik het voor u in orde maken. Mooi man. En zo heb ik het eigenlijk heb ik het op mij genomen. En heb ik hem een datum gegeven van zo'n tijd zal ik het voor u in orde maken. En ja, op een maandje of 2 maanden, zeg maar, langer dan ik had gepland, is het mij toch gelukt om, ik denk 2 jaar terug, om die coördinatiecentrum zeg maar, van ABOP in Wanica te openen. Oké. En ja, het was een feit. Het was een hele mooie, het was eigenlijk een eindjaarsviering van ABOP, tevens een opening gelijk van de coördinatiecentrum in Wanica. Oké, en waar staat dat precies? Dat staat aan de Indira Gandhiweg 232. Oké, mooi. De ABOP, je hebt je hart verpand aan de ABOP, zeg maar. Je loopt ABOP systeem van je, toch? Want daar ben je daar ook gegaan. Klopt. Je loopt vast aan Waka. We zien de ABOP nu verkiezingen in Kong. Ja? De ABOP zit in de regering. Ja? Verkiezingen in Kong, wat zou je de mensen aanraden? Want je bent in Nederland, hè? Je bent ook vaak in Suriname, neem ik aan. Ja, ik ben in Suriname en in Nederland. Oké. Ja. Je zit ook in het bestuur een beetje, zo'n beetje. Nou, ik ben eigenlijk een soort adviseur, ik help. Niet dat ik een specifieke functie heb, maar ik ben ondersteuner van de partij. Ik zit eigenlijk rechtstreeks onder de voorzitter. Ja. Dus waar ik kan helpen, waar ik help, ja. Oké, je zit weg bij het vuur. Oké. Waarom zou men nu weer op de ABOP moeten stemmen? Want we zitten in de regering nu, hè? Je weet je vast aan Waka. En de ABOP, ja, die naar machtscentrum. En de volk ziet dat hier ABOP bij doen best. En waarom zeg jij nu weer, de mensen die kijkers van hier, nou, we willen dit voortzetten, we willen het beter doen. Wat zie jij, waar kan het nog beter? En jouw antwoord graag. Nou, mijn visie, waarom eigenlijk ABOP, waarom we het nog beter kunnen. Ja. Kijk, op een gegeven moment, er zijn zoveel sprekers op zoveel zeg maar verschillende media's die hun visie zeg maar verkondigen. En de ene vindt van ja, de politieke partijen zijn goed, de andere vinden van nee, ze zijn niet goed. Maar als we dan eigenlijk teruggaan naar de oude politieke partijen. We hebben altijd de oude politieke partijen gehad. Als NPS, Stofgoed VHP, dat zijn de oude politieke partijen. Ja, vroeger KTPI, dat was van de Javanen. En vroeger was het de Javanen KTPI, de Hindustanen VHP, NPS. Neemt u me niet kwalijk, maar de Blakkamangs. Ja. Dus, en dat was het. En er was eigenlijk bijna geen keus. Of je moest kiezen voor de NPS, of je moest kiezen voor de Javanen, of je moest kiezen voor de Hindustanen. Maar toen de tijd, als je het eigenlijk allemaal goed bekijkt, was het eigenlijk niet eerlijk. Want je moet het zo zien, dan ga ik wel even terug, over de kiesstelsel. We hebben altijd een districtskiesstelsel gehad. De NPS heeft altijd profijt van gehad. Vandaar dat is mijn denken, dat men het nooit de kiesstelsel wilde zeg maar, wijzigen. Want ze hadden altijd voordelen aan. De NDP is gekomen na een aantal jaren en NDP nak eigenlijk aan binnenland panja. Daarop kwam het neer. Ze kregen zoveel zetels die de NPS eigenlijk vroeger als gratis zetels hadden. Ik noem het gratis zetel, want ze deden weinig.
De mensen in het binnenland werden zeg maar niet goed ontwikkeld. Er werd weinig gedaan in het binnenland. En daar heb ik het niet over alleen maar de Bosland-Creolen, maar ook de inheemse. En ook overal waar men binnenland kan noemen, het platteland, waar de infrastructuur niet goed was, waar de mensen zeg maar niet goed bereikbaar waren. Daar had de NPS altijd voordelen aan. En wat ik u net zeg, de NDP is gekomen. De NDP heeft toen een aantal van de zetels toen behaald. En ja, natuurlijk was het niet leuk voor de NPS. En daarna is ABOP ook gekomen. En ABOP, onder zijn mensen, dat zijn de Bosland-Creolen, hebben ze het ook goed gedaan, want ze hebben eerst hun eigen mensen kunnen, zeg maar, tevreden kunnen stellen of kunnen zeggen, kunnen bewijzen van wij gaan het beter oppakken voor jullie. En zo hebben zij die zetels gehad. Wij zijn nu met de coalitie met ik denk 9 zetels. En dat zijn de zetels van het binnenland. Oké, onze voorzitter heeft toen gezegd, een paar jaren terug, toen men kwam met de nieuwe kiesregeling, van ja, eigenlijk is het niet, hoe zeg je, niet eerlijk dat men dat nu wil gaan wijzigen, omdat wij meer mensen in het binnenland hebben. Maar aan de andere kant zei het ook, we zijn er ready voor. We zijn er ready voor. Als er een nieuwe kiesregeling komt, gaan we er ook voor. En daarom wil ik je net zeggen, ik heb gekozen toen voor ABOP. Ik ben een ABOP'er, omdat ik zie dat er groei is, potentie is in de partij. Men komt op voor de sociaal zwakkeren. Men gaat niet, kijkt niet alleen maar naar de mensen in de bestaande grote partijen. Kijkt men alleen maar naar een grote groep. De kleine of de minder bedeelden en de zwakkeren worden niet echt, hun stem worden niet echt gehoord. En ABOS was dan zo'n partij, ik noem het een middelpartij, die wel opkwamen voor de sociaal zwakkeren, de mensen die het minder hadden. En daarom vond ik het goed om aan te sluiten, om hun te helpen. Vooral mensen in het binnenland en ook alle andere mensen die de hulp van de overheid nodig hebben. Want je kan niet alleen maar denken aan we moeten aansluiten bij het Westen, we moeten doen wat het Westen doet en we moeten alleen maar kijken naar wat gebeurt er binnen ons kabinet, bij de ministers of in het assemblee. Je moet ook kijken naar die arme mensen. En daar zie ik dat ABOP heel veel kan betekenen voor hun. En vandaar dat ik eigenlijk nog steeds hun ondersteun. Want ik zie ook door die evenredige kiesstelsel, wij groeien, dat wij ook daarmee kunnen groeien. Dus dan gaan wij er ook, wat ik u net zei, tegenaan. En wat ik u net zei van, u vroeg mij van waarom ABOP. We willen ook bewijzen dat wij ook, zoals men in de media heeft gezegd dat wij goedkope zetels hebben, dat wij ook landelijk kunnen bewijzen dat we een grote partij zijn, democratisch bezig zijn en ook voor de minder bedeelden ook zijn en opkomen. Natuurlijk gebeurt er in elke partij gebeuren dingen die niet altijd goed te praten is, maar ja, we zijn allemaal mensen. De ene die denkt, ja, ik ben in de partij, ik ga eerst naar mezelf kijken of naar mijn mensen. Maar er zijn ook anderen die denken, nee, ik ga voor het land, ik ga voor de mensen. Dus ik ben ook ik ben één daarvan. Ik wil dat het land opgebouwd moet worden. Ik wil dat er een politieke structuur moet komen binnen onze ABOP. Dat we het land kunnen opbouwen. We kunnen bedrijven zeg maar, oprichten in het land. We moeten beter omgaan met onze grondstoffen die we hebben. En we moeten niet naar het buitenland kijken. Of zoveel naar het buitenland kijken. We moeten eerst kijken naar ons eigen land. Het is net als een ondernemer. Je hebt een bedrijf. Suriname, als je de macht hebt in het land als regering, dan is Suriname een bedrijf voor jou. Het land is een bedrijf. En als regering moet je dan jouw onderneming goed kunnen draaien. Oké. Het is even zo geweest dat de man bij bar Brunsim bij haar stekker poeren. Ja, op een gegeven moment is maar dat jongen, het volk.
Ja. Dan pura stekker, jongen. Dus met andere woorden, je kan er nog wat van gaan maken. Want op de matak heb je hara stekker puro, was step naar itapu, hara stekker puro, want geen niet goed. Was het de juiste keuze om de stekker niet te trekken? Want dit volk bij Bari, tot nu toe volk bij Bari, maar we geloven in Brunswijk, volk in Bribi, want de matak je een hara stekker puro, zodat Brunswijk kan weer morgen zonder waar hij nu in zit. Nee, dat is... Kijk, volk bij actie dat is emotioneel. Maar als adviseur van je Eshatori. Nee, kijk, even hara stekker puro. Ja. Dan kan je ook heel weinig doen. Dan ga ik dan weer even haal ik een ander voorbeeld. Als kleine jongen was ik ook in een padvindergroep. Je gaat in organisaties, in een wijkbestuur, of je gaat in een noem maar een organisatie, een hulporganisatie of wat dan ook. Als je niet in de organisatie deelneemt, kan je ook je stem niet laten horen. Je kan ook niet helpen denken of helpen meedenken of helpen veranderingen brengen. En als je de stekker eruit zou trekken, hoor je niet meer bij de coalitie. Wat ga je dan doen? Je bent een partij, een kleinere partij, VHP is een grotere partij, maar je hoort in de coalitie. Dus met die weinige stemmen of die weinige zetels die je hebt, of de weinige middelen die je hebt, moet je toch, je moet juist kunnen doorgaan. Sorry? Meepraten. Ja, meepraten. Je moet juist kunnen bewijzen dat je door kan gaan. En natuurlijk ga je niet alles wat jij wil, aan veranderingen wil brengen in het land of voor de mensen, gaat het je niet altijd lukken. Maar als je die weg niet kiest om naar die veranderingen te gaan, dan ga je het ook niet uiteindelijk waar kunnen maken. En als je dan die stekker eruit trekt, ben je helemaal aan de kantlijn. Hoe ga je dan bewegen? Hoe ga je de middelen hebben? Hoe ga je de mensen kunnen helpen om door te gaan? Dus je moet altijd, als je iets wilt doen, heb ik geleerd, in de organisatie zijn. Als je dan minder stemmen hebt in de organisatie, gaat het misschien ietsje langer duren. Als men niet, want het is altijd democratisch. Als je met 9 man bent, 3 mensen zeggen nee, ja, en 6 mensen zeggen nee, ja, dan gaat het niet worden. Maar je moet je stem laten horen, je moet doorgaan. En de keuze is om door te gaan. En uiteindelijk hoeft het niet vandaag of morgen of overmorgen. Maar daarvoor zijn we eigenlijk, heb je een partij, daarvoor heb je een beweging. Om al is het vandaag niet, om morgen. Maar die visie moet je hebben en die lange adem moet je hebben, die positiviteit moet je hebben om door te gaan, om die veranderingen te brengen. Ja. Dus dat is hoe ik het zie. Als je die stekker eruit zou trekken, dan zou je ook niet kunnen meepraten, je kunt niet meedenken, je kan niet meedoen. Hoe dan? Dus het is goed dat hij is gebleven. Natuurlijk, hij moet blijven. Dat Abob doe je dat dan niet. Maar moest utang, we jeppie, we lukusefsa. Ja. En samen, je wordt ook wijzer. Een dagje word je ouder, je krijgt meer ervaring. Uit je fouten kan je ook leren. En zo kan je dat aanpakken. Maar als je dan aan de zijkant staat, dan kan je ook niks doen. Nee, dus hetzelfde als je bijvoorbeeld als je niet in die boot zit, kan je niet meevaren. Dus als je in die boot zit, kan je meevaren. En dan kan je ook meedenken, meehelpen, meebeslissen. Maar als je aan de zijkant zit, ja, afvitaal dood op Ajoro. Mee. Het is duidelijk, want dat was een vraag van veel kijkers. Van jongen, dat Brunswijk bij Hara-stekker. Maar gelukkig gaan we naar Hara-stekker. Want anders had de andere partij meer macht, zeg maar. Nu kan je de macht een beetje controleren. Klopt, je moet dus ondanks, ik bedoel, een verdeling, afu. Een verdeling de toch anders. En wat ik je net zeg, als je niet in de organisatie bent, kan je stem ook niet laten horen. Kan je ook niet meedenken, meebeslissen, meedoen. Dus in de coalitie voor Gomorrah. Mooi zo. En van je Shatori, waar staat de ABOP nu? Dus wat is er gebeurd? Wat er is gebeurd de afgelopen jaren. Hè? Ja. Er is zoveel gebeurd, ziekenhuis, DC, veel maar met dit. Hoe kijkt de ABOP nu? Want de ABOP wil het beter gaan doen. Want je moet het zo zien. De macht zit naar president. Hè? Hij verdeelt Atori. Ja. Wat gaat de ABOP doen dat het beter zal gaan voor Suriname? Nee, de ABOP doet eigenlijk al heel veel. Wat gaat hij beter doen? Maar wat we beter gaan doen, hangt van hoe sterk we binnenkomen.
Kijk, hoe sterker je wordt, wat ik je net zeg, de machtspositie is verdeeld. Hoe sterker je binnenkomt, hoe meer je je stem kan laten horen. Dus vandaar dat wij aan de mensen, aan de Surinamers vragen om massaal op ons te stemmen. Maar als we vragen ook om massaal om te stemmen, precies zoals u dat vraagt, wat gaan we doen? Ja, we moeten veranderingen brengen. En vooral zoals onze partijvoorzitter ook zegt en onze, hoe noemt u dat, partijprogramma. Onze belangrijke punten in het partijprogramma is dat we voor goede onderwijs moeten gaan zorgen, we moeten voor goede gezondheid gaan zorgen en de infrastructuur moet sowieso goed geregeld worden. Licht, water, wegen, dat moet allemaal goed geregeld worden. Dus hoe meer mandaat we krijgen, hoe meer we kunnen vechten om die dingen beter te accommoderen, om de mensen beter te accommoderen. En hoe meer we dan kunnen gaan doen voor de mensen. Dus sowieso blijven we bij die standpunt van dat we beter zorg willen en beter onderwijs willen, beter infrastructuur willen, maar het hangt van de mensen af. Daarom vragen we aan de mensen, geef ons ook nog de kans om te groeien en om meer mandaat te krijgen om verder te gaan. Kijk, als je in een organisatie bent en je hebt chiwang, dat je man tak altijd safe sa, nalik te da also ide no gezin. Da idangai mangai pada bigi brada, you hebt chim brada, ta bigi brada tak nee uno man do disi, da ika fet dangai mangai pa. Maar pa, ik zie Bruno Wani. Maar goed, hij bepaalt wat. Hij heeft een meerzeggenschap. Zo moet u het zien in de coalitie. De VHP is groter, wij zijn een kleinere partij. Dus we doen wel mee, maar we kunnen niet overal en altijd zeg maar krijgen wat we willen krijgen. Next level, en daarom we zitten Lekpam City. Une taki picking boy tori jaso, wan picking party. Abab no party, wan picking party Wanika. En we charen we kan alle sama. De Muskong de sama, de Hindustani sama, alle de sama sading na konde. Une pay jaso Wanika. Vanaf nu, VP Abab, u hebt een coördinatiecentrum Wanika en we charen van next level. De kunst is om zo goed mogelijk samen te doen wat we kunnen doen. Mooi gesproken. Kijk, afvallig en Luco, we gaan straks naar de stembus. Hè. Stel, er komt hetzelfde weer eruit zo'n beetje. Het zou de ABOP weer samen kunnen werken met AVAP. Want Ushi Samsa, Ayari Sango, hoe het was gegaan. Zo lees deze maar dat is een vechtcoalitie. Weten we niet. Maar denk jij, denk je dat die afvallig moet kiezen, want afvallig heeft bepaald. Klopt. Dat Amanda de Assem zou weer kunnen? Nou, want hoe het afgelopen tijd is gegaan, we denken dat ABOP kan kiezen Morensteen, zo. Maar stel het zou hetzelfde zijn. Hoe zie je het? Nou, als het hetzelfde zou zijn, dan zijn we toch op een bepaalde positie. Want we zijn niet een kleine partij. Dan, als het hetzelfde zou zijn, dan hebben we toch een behoorlijk aantal stemmen. En we moeten kijken hoe het verdeeld gaat worden. Hoe komen de andere partijen naar binnen? Komen ze nog sterker? Worden ze nog groter? Of gaan ze ook zeg maar, kleiner worden? Dus het volk bepaalt. En pas als wij weten wie wat binnen heeft gehaald, dan kunnen we gaan kijken voor de samenwerking. Zeker. Oké, want het belangrijke is wat ik wil weten is, wat gaat niet goed? Dat weten we al. Als gezondheidszorg, school, noem maar op. Klopt. Het gaat niet goed. Nee. Dus wat gaat de ABOP als eerste aanpakken? Want afvallig is bari. Dus mensen moeten 3 banen hebben, noem maar op. Anegobong. Money moest naar konderen, valuta. Noem maar op. Zou ABOP ook doen? Zou het doen? Nee, maar wat wij willen doen, wat wij intern zeg maar ook vaak zeg maar, bespreken, is dat men meer moet gaan kijken naar exportbedrijven. We moeten bedrijven laten, zeg maar, we moeten bedrijven in Suriname zeg maar, laten ontstaan die exportgericht zijn. Dan kunnen de mensen werken en kunnen we ook valuta krijgen. Want als je kijkt nu wat er allemaal gebeurt, er is heel weinig. Fabrieken. Ja, er is heel weinig, er wordt heel weinig aan export gedaan. Hoeveel exportbedrijven hebben we? Het wordt allemaal lokaal gedaan. Zoveel
grondstoffen van ons die gaan het land uit. Maar hoeveel bedrijven hebben die eindproducten maken? Ja, dat is belangrijk. Suriname moet draaien op meer voedselmoro moniko in Akondre. Ja, maar dus daarom moet je dus om zit want bedrijf, want exportbedrijf. Een simpel voorbeeld. Er gaat zoveel hout uit het land. En we kunnen met ons eigen hout zoveel eindproducten maken. Dus we moeten, maar dan, we moeten één of twee goede grote exportbedrijven opzetten. En als we die exportbedrijven opzetten, is het een win-win situatie. Ja. Hebben we valuta winnen, zoals u dat zegt, en hebben we ook werkgelegenheid voor de mensen. Geweldig. Dus dat moeten we doen. We moeten sowieso alles beter gaan monitoren in het land. Want ik vind zelf, dat is dan mijn inzicht, dat er niet goed genoeg gemonitord wordt qua grondstoffen, qua werkgelegenheid, qua exportbedrijven. Er moet meer aandacht aan gevestigd worden. Mooi. Fantastisch, het is mooi. En het mooie wat ik hier ook zie is dat die, ik mag het zo zeggen, je bent er niet staan. Ja. Ja. En het is mooi dat niet alleen maar Bosland Kriolen of Kriolen bij de ABOP zitten, maar je ziet ook een bromtje daar. Je ziet dat er meer mensen zich aansluiten bij de ABOP. Ja. Klopt dat? En als je een algemeen beeld mag geven, dus if je kan Juma Fasanegonode, aan het hoofd heb je dus Brunswijk, ja, voorzitter, Kotaki Abbas, Kotaki en zo. Hebben jullie ook zeggenschap? Dus in Holland heb je bijvoorbeeld een partij, maar jullie mogen ook meedenken, meepraten. Jullie zien dingen. Fasanego. Ja, natuurlijk. Wat ik u net zeg, we mogen altijd meedenken, meepraten en soms mogen we ook zelf mee beslissen. Mooi. Dus het is gewoon een democratische partij. Natuurlijk ga je altijd, als je met adviezen komt of met vragen komt, worden ze altijd even besproken met de voorzitter, soms met bestuur, kernen. Met andere leden, maar natuurlijk wordt er altijd naar ons geluisterd. Okay. Ja, want als er ook niet geluisterd zou worden naar ons, dan zou het een dictatoriale partij zijn, maar dat zijn we niet. We zijn gewoon een democratische partij. We wonen hier in Nederland, je ziet van Wilders, is bijna eenmanpartij. Nee, maar kijk, als men kijkt naar meneer Brunswijk, onze voorzitter, VP, dan lijkt het ook alsof hij een dictator is. Dictatoriaal optreedt. Maar zo is dat niet. Dat is zijn karakter. Nee, zijn. Dat laat hij misschien zien door zijn manier van praten en van doen. Maar hij is ook iemand die netjes in de vergadering samen met zijn adviseurs, zijn mensen rondom hem heen, dat hij in de meetings luistert en vraagt en samen met zeg maar besluiten neemt. Ja, maar je kan ook zien dat afvallig loopt Brunswijk wel toe. Sowieso afvallig loopt. Want je ziet duidelijk, er was een probleem. Nou, Brunswijk, dat is mijn goal. Nee, klopt, omdat hij, laten we zeggen, hij staat dicht bij het volk. Kijk, de president is niet iemand die je 1, 2, 3 kan aanspreken, maar meneer Brunswijk wel. Ja. Dus als er een en hij heeft ook oog en oren voor het volk. En het volk ziet dat ook. Hè? Het volk loopt man, dat kan ik zien, dat zien we ook. Optreden van man. Alleen soms, wat je net zei, je ziet dat zo lees aan contact toe van. Dat wil ik u net zeggen. Hij heeft die militaire manier. Juist. Maar maar hij heeft hart voor het land. Klopt. Dus dat ziet men en dan denkt men altijd, hij gaat als een dictator zeg maar om. Maar dat is niet waar, want we maken hem vaker mee in meetings en besluiten worden zeg maar democratisch genomen. Klopt, want stel nou hij zou niet hard hebben voor het land, had je niet daar aangesloten? Nee, natuurlijk niet, want ik werk niet voor ABOP, omdat ik kijk naar, hoe zegt u dat, mijn voordelen binnen ABOP, dat ik dit kan bereiken of dat kan bereiken. Ik geef mijn krachten eigenlijk voor het land. Het land moet vooruit en als het land vooruit gaat, maakt het mij niet uit als het meneer Brunswijk is of iemand anders. En ik heb afgelopen jaren gekozen voor ABOP, omdat ik zag dat meneer Brunswijk veel kan betekenen voor het land. En wat u net al zei, hij is dicht bij het volk. En dus ik ben toen een beetje verkocht eigenlijk. En ik zag dat ik toch nog een goede band met hem heb.
kunnen opbouwen. En zo mijn krachten zeg maar kon geven voor het land en voor de partij natuurlijk. Mooi is dat. Want we zien vaak dat, ik citeer wat de mensen vaak zeggen, dat hij deelt graag geld uit, zeg maar. Hè? Ja. Dus het lijkt alsof hij stemmen koopt. Dat zegt men, hè? Ja. Dat is omkoperij, maar baie volk. Wat is daarvan waar? Want dat denkt men, hè? Zoals mij denk je, ja, maar hij praat maar niet voor baie volk. Oh, no baie volk, man. Mensen komen bij hem, concurreren no toe. En hij is iemand, hij kan niet zien. Dat hij, een simpel voorbeeld. Er komt iemand, gezondheidsproblemen. Ze moeten naar de dokter, operatie of wat dan ook. Dan kunnen ze altijd bij hem kloppen. Ze kunnen altijd weer aankloppen. En als hij kan helpen, helpt hij. Zo staat hij ook bekend. Want Jippie, Paka Jippie. Kijk, sommige mensen willen je soms graag ook in het slecht daglicht zetten. Ja, zo voor wie naar verkiezing. Ja. Dan heb je trollen. Want los mouse schrijven van nonsense en zo. Dus nu moeten jullie gaan vechten om propaganda moest maken. Doe je daar ook aan mee? Je wordt op een straat. Waar kunnen we jou zien? Wat ga jij doen voor het Wanica, er is een grote coördinatiecentrum in Wanica geopend, wat ik al heb verteld. En van daaruit gaan we dan gewoon zoveel mogelijk coördineren. Wanica. We gaan heel veel propaganda maken. Wanica coördinatiecentrum is gewoon open. Mensen kunnen komen voor hulp, voor advies, voor verkiezingscampagnes. Voor alles, we staan gewoon open voor het hele volk van Suriname. Maar ja, ik ben van Wanica en ik heb toen ik help heel veel in Wanica, maar ook ja, ABOP is niet een partij die alleen maar in Wanica is, we zijn gewoon landelijk. Dus overal hebben we onze mensen, overal kunnen we helpen. Als er iemand komt die heeft hulp nodig in Nikeri, dan kijken we even naar onze collega's in Nikeri of mensen die we kennen. En dan bellen we en maken we, of we geven een naam, neem contact op. Dus we proberen zoveel mogelijk op te lossen, eigenlijk landelijk. Oké, mooi. Zelf boven Suriname, als ik naar boven Suriname ga als Hindustan, word ik op handen gedragen. Ik ben een paar keer geweest boven Suriname, maar ja, ik word gewoon gezien als familie bij de mensen boven Suriname. Het is net hoe je bent en wat je doet. Oké, zijn er nog dingen die we kunnen verwachten, dus op korte termijn van de ABOP bijvoorbeeld? Ik ga iets geks zeggen even. Jan Beta Kremau Rijensenang binnenkort of zang. Wat heeft de ABOP ons te bieden? Nee, want het is nu kort dag. Ik denk niet dat, als ik zeg dat we dat hebben te bieden, dan zal het eigenlijk niet waar zijn. Want we hebben nu een paar maanden en 25 mei staat voor de deur. Dus nu is het eigenlijk allemaal zoveel mogelijk propaganda maken, zoveel mogelijk naar buiten zeg maar brengen. Wat we voor het land kunnen betekenen, wat we voor de mensen kunnen betekenen. Om eigenlijk weer zoveel mogelijk stemmen binnen te halen. Is er ook een ABOP Nederland? In Nederland heb je ook NDP Nederland, noem maar op, VAP Nederland. Ja, er is een ABOP Nederland. Eigenlijk vandaar dat ik eigenlijk nu vanavond bij u zit. Want er is een ABOP Nederland. Eigenlijk ben ik ben voor werkzaamheden eigenlijk nu weer in Nederland. En ik ben volgende week weer in Suriname. Ik ben eigenlijk door ABOP Nederland benaderd. Ze hadden van mij gehoord en ik ben benaderd, we hebben vergaderd. Meneer Tinny van ABOP Nederland die had mij gecontact. En we hebben goede gesprekken gehad. Vandaar dat ik eigenlijk die interview nu eigenlijk geef. Ook namens ABOP Nederland. Meneer Tinny die is met ons, hij is er. Ik weet niet als hij straks nog een gedag wil zeggen aan de mensen in Suriname. Ook in Nederland natuurlijk, maar vooral in Suriname, want ik ben volgende week in Suriname en ik ben eigenlijk een van de steunpilaren en een van de veldwerkers, een van de adviseurs, een van de helpers van ABOP. Ik ben gewoon een ABOP'er. Dus ik ga er gewoon tegenaan. Dus als hij ook nog even misschien een zegje zou willen doen via ABOP Nederland, want eigenlijk ondersteun ik hem ook. Ik ondersteun de partij. Ik ondersteun ook in Nederland en in Suriname. Ik werk al bijna 20, 25 jaar ook al in Nederland. Dus niet dat ik dan alles weet, maar ik heb genoeg kennis in Nederland en in Suriname. Dat is mooi, want we zeggen altijd dat diaspora, weet je wel. Vanuit Nederland, Suriname, Nederland, Ubondru. Meer kennis, meer, we willen Suriname opbouwen. Hè? Ja. En het maakt niet uit, soort partijidee.
je kennis, dat je het mee kan geven. En ABOP, ja, laat je kennis toe. Dus samen zijn we sterk. Hè? Klopt. Dus ik juich het toe dat ook in Nederland mensen die zich aan willen sluiten. Bij de ABOP Nederland, naar de kenniskader, noem maar op. Sluiten jullie aan, wat kwam erop. En iedereen, we weten veel meer dan één natuurlijk. Wat zou je willen oproepen? Gines Massaik Luku. Ja, ik zou zeggen van joh, twijfelen jullie niet aan meneer Brunswijk, aan de partij, dat met meneer Brunswijk, aan onze voorzitter, vicepresident, wil niet zeggen dat ja, allemaal wou ondersteunen, maar allemaal is de man van partij. Dus meneer Brunswijk, de vicepresident, onze voorzitter, met Karaman Ning, hoe ondersteunen man met die verstande ondersteunen ABOP, Amoro Sting ook kiezen, Amoro krachtige mandaat ook kiezen, Amoro voor ook aan Duga volk. We zijn een partij, groeiende partij. Je ziet dat afgelopen verkiezingen, dit is maar kon aan een zetel, de kan een 5 zetel, we kunnen ook bakken aan een moro zetel, we willen meer zetels. Hoe krachtiger je zeg maar in de coalitie kan zijn, hoe meer je kan doen voor de mensen. Zoals ik het al eerder heb gezegd in mijn speech, hoe meer mandaat je hebt, hoe meer je kan doen. En als je helemaal niet in een organisatie zit, kan je ook niet je stem laten horen. Dus kono kwali kono luku saipsa sumabe disi nanga sumabe dati in elke organisatie op jugu. Dat is zo. Alles zien we op jugu, maar laten we die goede dingen, de positieve dingen meenemen, koachare waka. Want in Suriname kan je ook niet alleen maar zeggen van meneer Brunswijk met zijn achterban, zoals ze het zeggen, de Aukaners of de Saramakaners met zijn achterban, gaat ook niet alleen kunnen regeren. Meneer, onze president, meneer Santokhi, gaat met de Hindustanen alleen ook niet kunnen regeren. Idem dito voor de Javanen, voor de Indianen. Suriname, we hebben elkaar nodig. If uno bondru kawang, uno chare waka samen, kunnen we niks betekenen voor het land. Dan gaat het altijd maar een gevecht zijn, een haal en trek. Die doet het beter en die doet het minder en die doet het beter en die doet het weer minder. Hoe abif pa anu kamakandra, hoe abif lek van meneer Lasman betaki a verbroedingspolitiek sani, dat gaat altijd van te pas zijn. Want if je nou doet samen, dan kan je niet vooruit in Suriname. Dat is mooi, samen zijn we sterk. En daarom is het ook mooi om te zien dat het niet alleen om de Creolen gaat, dat die bij de ABOP zitten, maar ook kader, ook vanuit Nederland, dat, er is meer in huis. Nee, we hebben genoeg in huis. In Suriname ook, er zijn genoeg kaders. Men zegt ook altijd ABOP na kader. Er zijn genoeg geschoolde mensen. Maar je moet wel de juiste mensen met ervaring op de juiste plaatsen zetten. En niet altijd lukt dat. Er is genoeg kader. Weet je waarom ik het zeg? Ja, maar kijk, ABOP doet naar coalitie nou. Klopt. En afhankelijk Bari. En daarom zeggen we, wat gaat de ABOP beter doen dan nu? Want je zit erbij, hè? Klopt. Dus change moest komen, change have to come. Dus wat gaan jullie beter doen dat wanneer dit dingen in een ziekenhuis, dat is maar negociëren die angry beren, dat de salaris beter omhoog kunnen gaan, onderwijs, zorg, noem maar op. Maar mensen trekken weg uit het land. Nee, maar klopt. Daarom dus wat verandering moest komen. Veranderingen komen en if kies wel morobigi mandaat nono de zou abitba, dan ook kan het moro veranderen. En ik van mij tegen eerst moro belangrijk want naar gezondheidszorg. Om zorgen dat if je nou de gezond van je gomoro vara. We moeten zorgen dat a basiszorg alles maar moet maar vinden. If a basiszorg en a score moest de ook toegankelijk die alle ching in Suriname. Dit zijn dat de moro belangrijk van. Want if je nou de gezond in een score, dan van je bowa kondre op. We hebben mensen nodig. Like van je met dat kader nodig. Kader dit. Maar die mensen moeten ook een plek vinden in het bedrijfsleven om ervaring op te doen, om het beter te gaan doen. Want je kan op papieren, je bent naar school gegaan, je bent afgestudeerd, maar je weet niet hoe het hoort in de praktijk. Dus omlik bedrijven. We moeten zodanig alles, hoe zegt u dat, het financiële gebeuren van het land, moeten we gewoon helemaal
opnieuw laten berekenen. Dan heb ik het over de uitgaven, de inkomen van het land. De salarissen van de mensen moeten nagekeken worden. Men moet ook beter kunnen verdienen. Wat ik net zeg, er moet een scholing zijn, scoren moest dit. Dus men moet gas scoren, zorgen dat dus men kan gas scoren, zorgen dat dus men gezond. Maar en zorgen dat het feit dat het bedrijfsleven moet pak op, moet potwan toe exportbedrijven. Er is genoeg in het land wat we kunnen doen om eindproducten te maken om te exporteren. En hoe denk je Nederland, hoe denk je Europa? Er is genoeg in CARICOM te exporteren. Waarom kunnen we dat niet doen? En Suriname heeft één grote voordeel. We zijn een kolonie geweest van Nederland. High-tech. De taal die we praten, Nederlands. Nederland is een high-tech land. We kunnen zoveel dingen over laten komen vanuit Nederland. Kennis. We kunnen het gewoon oppakken in het land. Waarom doen we dat niet? Je kan niet blijven kijken naar, we gaan naar Amerika kijken, we gaan naar het Westen kijken. Kijk eerst naar het land. Lekwa taki Luca Akondre. Luca de smatak a gezondheidszorg de. Lekwa taki scoro de passie emeki. Zet want toe bedrijf. Maar amor belangrijk ook zijn dat a financiële uitgaven en inkomen van Kondre. Daar moeten we per direct gaan kijken hoe we het beter kunnen organiseren. We kunnen niet meer gaan uitgeven dan wij verdienen. Nou, dat kwam in ons bedrijf. Uno ching Kondre, hoe draai Kondre, nanga de ching inkomen zou abi. Uno afgod dus naar buitenland, efano de fanodo. Kom ik want bedrijf ook kan verdienen of valuta. Er is genoeg te doen in het land, dat is maar op roko, valuta eco in a Kondre. Tegenwoordig in Afgadorosi, wie is geschoold en wie is niet geschoold. Wat voor middelen heb je nodig om het bedrijf op te zetten? Ga maar op Google. We zijn vanaf zeg maar de internet is gekomen. Kunnen we zoveel dingen zoeken. High-tech is gekomen. Op Google kan je het zoeken. Je kan zoveel dingen vinden. Voor ik ben gewoon, we automatiseren. Per opvinding kunnen we het betalen. Die dingen liggen gewoon tegenwoordig op straat. Dus we moeten gewoon een paar capabele mensen hebben die willen werken, die kennis hebben, die kunde hebben. Die pakken financiële aan, lukken naar uitgaven voor nu, lukken naar inkomen, lukken ook aan bezuinigen. Een simpel voorbeeld bijvoorbeeld. Als ik namens de voorzitter, namens ABOP ook mag praten, als we straks mandaat hebben, hoe ga je naar regering, hoe ga je naar coalitie, bezuinigen ook toe in een kabinet uitgaven voor nu, bij de ministers. Bijvoorbeeld, een simpel voorbeeld, ze rijden allemaal een nieuwe auto. Waarom moeten we een nieuwe auto rijden? Er zijn zoveel voorbeelden. Kijk toen er crisis was in 1970 in Nederland. Joop den Uyl heeft toen ook gezegd, we moeten gaan bezuinigen. Waarom kan men niet bezuinigen? Bezuinigen, hoeveel kilometers maken we in Suriname per dag? Hoe groot is Suriname? Dus men moet naar al die dingen gaan kijken, waar kunnen we bezuinigen? Omdat meneer Wilders rijdt aan nieuwste BMW, dan rijdt aan nieuwste BMW. Nee, je moet kijken wat kunnen we doen om die 2 stappen achteruit te maken, om daarna weer 3 stappen vooruit te komen. Dus alles aan dat omloeken, dus actie, wat gaan we doen? Alles aan is eigenlijk in place, hoe ab dit is. Mooi. Hoe abif gogi desma sa stem tak uno, want bestaanszekerheid. Dan lijkt van edema voor NSC ja, betake. Pieter Omtzigt. Ja. Maar hij vindt bestaanszekerheid. Hoe vindt hij bestaanszekerheid? Want als je naar bestaanszekerheid, dan val je gemoren varen. Oké. Even een vraag, want er was even een moment dat een contract teken over Olisani, hè? Ja. Waar men niet zeker weet van krap in dat contract. Sommige miljard tori taki, maar er schijnt dat er nog wat geheimen zitten. Weet jij er iets van? Nee, houdt u me dat ten goede. Ik heb me niet echt zo verdiept erin. Omdat waarom ik me niet verdiept heb erin? Omdat ik eigenlijk... Kijk, het Surinaamse volk wil weten. Het volk wil weten, dan misschien... Als er een andere keertje een interview komt, dat ik dat misschien
beter ga, zeg maar, Oké. in de contracten of boeken gaan kijken, hoe het precies zit, dan kan ik daarop een antwoord geven. Nu kan ik geen antwoord geven, maar wat ik gewoon in het algemeen wil zeggen, dat we looks allemaal bij olie. We kunnen luka olie. Het was gepland voor 2025, 26. Nu zijn ze weer gegaan naar 28. Laten we eerlijk zijn, we kan dan plan. Dan lijkt me dat ai, van de man suta aberba, maar non de man suta aber ete, maar het is serigba. Olie dat laten we kijken wat we samen met het volk kunnen doen. De san zou abi, de want of de bedrijven zou abdappen, de parastatale bedrijven, zoekhoef krik want of de bedrijven op, pokan liever eindproducten, pokan verdient valuta, pesma kan roko. Daar zie je gelijk verandering in. Als je gaat wachten op iets. Ja, weet je, dat is de afvallige pina. Dus de mensen, het grootste deel heeft het een beetje moeilijk. En dus is een beetje hoop, dat kan een verandering komen als er valuta binnenstroomt. Dus dat maar veranderingen komen, maar men schuift het steeds. Men heeft nog steeds niet een vaste datum of een jaar kunnen zeggen. Het wordt steeds verschoven. Omdat het ligt ook aan de investeringen. Het ligt ook aan de hele, zeg maar, westerse wereld. Hoe is de olieprijs? Wat mag je doen? Wat kan je weer niet doen? Oorlogen komen. Dus alles wat doe ik kom. Dus dat met dat je apon kondre, want chin kondre. Kono lukutum naar Dorosee. We moeten natuurlijk verbonden zijn met het buitenland. We moeten wel weten wat er gebeurt. We moeten meedoen bij bepaalde organisaties. We moeten in het begin je moet je stem laten horen. Maar doe wat nodig is. Nogo doe toen ze voor sani. Pay je shitak zo ten je lassie. Uitgaven je doet. Attend dat die naar uitgaven dat. Investeer het in je eigen mensen, in je eigen land. Als je op een goede niveau bent, van ik verdien 10 gulden en mijn uitgave is 9 gulden, dan zeg je oké, ik heb 1 gulden overgehouden. Dan ga je kijken nu, hoe ga je het doen om die 10 gulden te gaan verdubbelen of te gaan vereenvoudigen. Maar we zijn al in de schulden. Je daardoor zeg je luku je gaat door maar in een luku next zou we exporteren. En de Chinese zou abi in een kondre in een gideon boost. Pesma kan roko, het bedrijf kan komen bigi. We moeten niet op lokaal niveau denken, je moet denken aan export. Want ik denk dat vanaf middag scoren, mega scoren 90%, of middag naar 99%, importeren uit het buitenland. Alles is import. Waar zijn die intellectuelen? Waar zijn die grote ondernemers? Waar zijn die regeerders geweest van de afgelopen jaren? De mij tak Disney doen en boem, Channel doen en boem, Bouta nog doen en boem. Maar er zijn ook andere regeerders geweest. We zitten vanaf 1975 hoe de onafhankelijk. Per de bedrijven die Samus Beko in 50 jaar. Waar zijn die exportbedrijven van ons? Kunnen we niet praten, kunnen we niet lezen, zijn we niet naar school gegaan? Je zou makkelijk denken, een suikerie bijvoorbeeld, kan ik ook eigen zoeken. Waarom zou het uit het buitenland moeten komen? Ja, gelukkig hebben we reis. Maar we hadden het. We hebben een suikerfabriek voor ze. Ja, we hebben een sigarettenfabriek voor ze. We hebben een lijffabriek voor ze. We hebben Marienburg. We hebben sopa met een saniteit. We hebben boy voor ze. CIC is er, maar ik weet niet wat ze doen. Een para-industrie. Ik ben geboren in een hout- en bouwmaterialenzaak. Mijn vader had de eerste hout- en bouwmaterialenzaak aan de pad van Wanica in 1969. Ik heb ook de para-industrie gekend. Bakstenen de man bij me naar para. Stenenfabriek. Alles is naar de verdoemenis. Next nego. Dus die kan moeten weer Dat zeg ik je, er moeten bedrijven komen, er moeten bedrijven lokaal komen voor de mensen. Maar ook voor export, want kijk, we hebben weinig mensen in Suriname. Sinds mega's Koreëren 500 en 600.000 smadden. Oké, goed, we hebben dan een kleine afzetmarkt. Maar er zijn toch mensen capabel genoeg om te denken, laten we een grote exportbedrijf opzetten. Er is nu een CARICOM. Je kan in zoveel landen gaan leveren. We hebben de know-how, we hebben de mensen, we hebben kennis. Like van tegen dat we een kolonie in Nederland. En makkelijk, was aan de Belka Holland, je zit die machine ik kon, know-how ik kon, kennis ik kon. Ja, mooi man. Je ziet dat mensen,
Je ziet dat ABOP niet alleen staat, hè. Er is kader binnen ABOP, er is denkwijze binnen ABOP voor Tjara-Kondre, voor Boa-Kondre op. Dus mensen stembewust, no stem low, weet je op wie je gaat stemmen straks niet doen in een hokje. En je ziet het vanuit Nederland ook door ABOP voor denkwijze komen. Er zijn knappe mensen in Suriname, maar ook vanuit Nederland ABOP de. Eén vraag in jouw mening, hè? Jouw mening. Ik hoor dat je bij de president, hè? Misschien wel van Guyana no de, een broodje van bouw, maar Guyana op een pisief senang. De maar asfalteerdraad, jouw mening, hè? Hoe kijk je ernaar? Want je bent Surinamer in hart en nieren ook, want die grodrap, hè? Maar if one man take specifiek kondre, zo voelen wij dat. Hè? Wat zou jij doen voor dat hier in respect en niet maar een bouwbrokie? Klopt die verhouding? Want dat zeggen die mensen. Moeten we niet eerst praten over apis grong voordat je een brug wil bouwen? Of... Heeft dit over Tigri? Ai. Natuurlijk, het moet opgelost worden. Hoe? En het is ons grondgebied. Ja. Want ik weet nog, ik kan me nog even heugen, ik weet niet hoe jong ik toen was. Dat in de tijd van meneer Bouterse, denk ik, de man bij Frigwinang toe, Heli, die jugu bij de, alles aan bij Kouru. Maar daarna hebben ze alles gelaten. Ik had het toen ook niet gevolgd. En nu hoor je van dat het eigenlijk bijna Guyanees grondgebied is. En als echte Surinamers, als nationalist, ik kwam tegen mij, Rokoga Kondre, vind ik het helemaal niet netjes. Het moet gewoon opgelost worden. Kijk, ik ben bij de president. Natuurlijk, Iwan was samenwerking naar de buurlanden. Het is ook een olieproducerende land. Want brokken ik kon, mogelijkheden ik kon, infrastructuur in city. Maar problemen moeten ook opgelost worden. Dus ik zou eigenlijk ook kijken van hoe kan ik de problemen oplossen. Kijk, de president van ons is nu bezig. De regering is bezig. Maar we zien nog geen oplossingen. En dat speelt al jaren. Het speelt al jaren. En er zijn zoveel regeringen voor geweest nu. Het is niet opgelost. Ja, maar het probleem is omdat het zo lang heeft, dat we het zo lang hebben laten liggen, moet je het nu internationaal zeg maar aanpakken. In Okango, Pre-Gringo. Nee, maar bij mij gaat het erom, omdat Guyana ook zo nou, dat je mij asfalteren, weet ik veel wat, of landisbaan of dat mij bouwdraad of wat ze doen. Dat... Klopt, maar het was laatst in het journaal dat onze regering had gereageerd daarop. Ja, maar dat hebben we aan, want dat mag ik wel door. Dan bij deze zou ik dan onze president en zeg maar, het hele kabinet vragen om zo snel mogelijk spoedig dit zeg maar, aan te kaarten. Want dan kan wel zo kondre. Code eerlijk. Ja toch? Suriname wordt zo kleiner. Ja, Suriname wordt ook zo kleiner. Ik bedoel, het gaat niet om van kleiner. Wat van ons is van ons. Ja. Om vet die kondre. Mooi, netjes gesproken, mooi. Ik ben blij dat je voor de Kamer bent gekomen van Cultuur TV. Wat zijn dit is, hij want takken afvallen. Is er nog iets wat je wilt zeggen? Wat ik volk dat Suriname is geen Suriname van de jaren 60, 70. Want de jaren 60, 7 jaar kort jaren 70. Dat bij de IA-industrie maar akulimang ablakamang ano de somoro. En toen de tijd liep van met dat ik goed en dat de oude sambaka kijk van die oude dingen leer je. Maar de laatste moment dat altijd kono jugu hoe abif konanga verbroederingspolitiek. Hij is een grote voorbeeld geweest van meneer Bouters. Hij is een grote voorbeeld van onze voorzitter, zeg maar, meneer Ronnie Brunswijk, onze VP. Samen u abif charing waka. Kono luku lek van betaking ba blakamang of a Hindustani. Ko charing waka samen. Maar ook toe, mi want gi de politieke partij wat advies. If je daarna VHP, kijk niet neer op de andere volken, op de tak blakamang of Japanese, op de andere. Lek van meneer Brunswijk tak man politie. Ja, u begin na nga achterband voor natuurlijk hebben de smasa geest meneer Brunswijk. De Bosland Creoolse mensen. Maar een partij groot, het is een nationale partij geworden. Hij trouw aan de broemtje jari. Ook toe voor ABOP, voor mij zei ik wat ABOP er nu aan tegen de ABOP's maar de uno luku de buskondresma uno luku neertap de trafolku. Alexom nu aan tegen ook toe de Japanese in Sranang. If een Japanese partij de uno luku de trafolku trafasi uno luku alas maar wan fasi behandel iedereen hetzelfde.
Want u abusref van nodu, fuchare waka. Want een groep ligt van tegen no man chara kondre. Het is niet, we hebben niet genoeg mensen om als één bevolkingsgroep het land te draaien. En dat gaat ook nooit lukken. Dat hebben we gezien afgelopen 50 jaar, 60 jaar Oeshengba. Ko ligt van tak spa anuka makandra. Ko wader usrefi. Ko giu usref asem grani. Ko behandel usrefi. Ligt van iwan tak was man behandel you. Dat ko chare waka. Mooi gesproken. Ik ben blij dat je deze woorden gebruikt. Coaching waka bondruka wang. Maar dat zou het ook transparant moeten zijn daar in de DNA-code. Dat is zo transparantie. Want de mij tak jongen, sommige money kun je naar de aan money daar. Waar is het geld? Want het volk denkt dat er veel meer geld binnenkomt en dat er ergens geld wordt verdwijnt. Ja, maar zoals u dat vraagt, dan zou ik van hieruit als een ABOPer een verzoek doen aan de assembleeleden, aan onze assembleeleden. Like van Culturo TV, actiemedia, dat is met een strategie actie, dat we in principe meer inkomsten hebben dan men denkt. Vraag ik van hieruit aan onze assemblee of men met duidelijke zeg maar, informatie naar buiten kan komen voor het volk, voor een huishouding, voor een financiële huishouding. Zou je vinden en zou je doen aan money. Bij deze hoop dat ook wanneer we beginnen voor ABOP, onze voorzitter van de DNA, meneer B. Ik vraag u bij deze, ik doe een beroep om meer naar buiten te laten komen als het niet genoeg is voor de mensen, zoals ze dat op straat zeggen en zoals het gevraagd wordt nu aan mij. Voor ook als soort maar financiële huishouding. Sa ik kom, dan gaan we doen aan money. Heel mooi gesproken. Nou, blij dat je voor de camera bent gekomen van Culturo TV. Wij nodigen natuurlijk de heer Brunswijk zelf uit voor de camera voor contacten. Want afvallig was je Brunswijk toe op Culturo TV. En wij zijn vereerd of iets, maar ook tot op Culturo TV. Natuurlijk, want nou is onze vicepresident. En natuurlijk, wij nodigen hem graag uit voor de camera van Culturo TV. En zo, volk van Suriname, stembewust, weet waarop je stemt. Je ziet het. Boeskondre is maar wang, de ABOP. Nee, iedereen is er. We zijn er voor bouwkondre op. Dus stembewust, bondruka wang. En laten we ons blijven poweren en adviseren. En vooral transparantie. Ja, toch? Dat het beter kan gaan. Belangrijk. Transparantie is belangrijk. Ja, toch? Dat het alleen... maar laten we ook transparant zijn. Even een nego. Laten we dat 3 keer erover babbelen. Dat we zeg maar, een besluit kunnen nemen. Waarbij we zeg maar, een win-win situatie hebben waar we beide tevreden zijn. Dan kunnen we zo een hele lange samenwerking voortzetten. Zo is dat. Ja. Mooi gesproken. Ik dank iedereen voor het kijken natuurlijk. Wil je nog mensen de groeten doen? Nou, van hieruit wil ik zeggen eigenlijk sowieso onze voorzitter, de heer Ronnie Brunswijk, onze vicepresident, gedag zeggen. En heel veel kracht aan hem toewensen. Want we hebben niet een klein, we hebben niet zeg maar een klein werk te doen na 25 mei aanstaande. Want Bigi Roko en Wachti Uno en Inlik Edemang voor apartheid. Me wisten furu krachti, furu koloku, furu gosontu en me kachare waka samen nanga unu, me ka arki unu ook toe, want samen ook kachare waka morobo. Heel mooi. Bradas, kijkers van Culturo TV, dank jullie wel voor het kijken weer. En natuurlijk, we nodigen iedereen uit. Heb je ook wat te melden hier op Culturo TV? Bel naar de studio en dan staan we voor u klaar. Iedereen bedankt voor het kijken nogmaals. En ik zou zeggen tot een volgende keer. Thank you, bye bye, Swifi en tang, boom. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire? Ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.
di pinus refi, una de Westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je zat vat toch? In Meati, Srana. www.culturo.com for the generation there.